Ik ben Lars. Lars en? Theo, Bas, wie kunnen we Hey kijken? Theo! Kijk. Theo, die bent toch eigenlijk in de Velderse? Ja, en dan gaan ze echt, ja. Ik klap helemaal. Maar wat doet zich dan bij de brandweer van Horst? Ik kon die jongens proberen te vertellen wat ze bepaalde dingen wel en bepaalde dingen niet moeten doen in de natuur. Oké. En door gewoon... Wildplassen. Oeh! Goddomme nog, zie je wel? Theo, hoe lang hebben we elkaar niet gezien? Of gesproken, sowieso? Toen we nog jong en fruitig waren. Precies, 20 jaar? Misschien wel 24 jaar. Dat kan Misschien handig. nog wel langer. Ja. Ja. Leuk dich weer te zien, man. Geweldig. Ik zag die toen straks alleen maar, ja, we wouden, want toen wisselden we, dus toen waren we een wisseling. Dus, Oké. ja, chic. Dus de brandweer van Lottem is eigenlijk hetzelfde aan het doen. Ja, die hebben nou net die training gehad en nu komen 2 manschappen van Horst. En zo doen we eigenlijk door gans Limburg op, doen we zo'n trainingen. Dus we zitten hier te Maasduinen, we zitten de Mijnweg, doen we de trainingen, Luidal, Helderse Bossen, ja, noem maar op. We hebben 6 gebieden waar we eigenlijk die trainingen in geven. Oké. Ja. Hoe lang zit zich al bij de brandweer? Ik zit niet bij de brandweer, ik zit bij een rieschool en we geven diverse onderdelen wat eigenlijk met brandbestrijding, maar ook het voertuig, net zoals nou zien we het voertuig en bespreken van hey, wat voor eigenschappen heeft dit voertuig, wat kent ze mee in de natuur, wat dus, en dat gaan we dadelijk aantikken, van wat doet ze wel en wat doet ze niet. Ja. Wat kent ze met dit voertuig. Dus dat is wat we proberen ja, de mannen eigen mee te maken. Dus, en we hebben dan, zij hebben hier een systeem in zitten, wij hebben datzelfde systeem eigenlijk ook erin zitten en er stond eigenlijk heel veel info stond erin. Hebben wij van de brandweer uitleg over gekregen en dat gewoon we, de nieuwe bestuurders, chauffeurs, gewoon, of andere chauffeurs, dus, want we hebben alle leeftijden hebben we eigenlijk in de auto. Maar we gewoon proberen 3 onderdelen in 2 jaar tijd weer een klein beetje meer eigen te maken. En dat is, dat gaan we nou dadelijk doen. Dus ik ben rijinstructeur? Ik ben rijinstructeur, ja. Alleen maar vrachtwagen? Eigenlijk alles. Oké. Dus vrachtwagen met aanhanger, ik geef BE-lessen, tot van die truc ook alleen maar B. Een klein beetje ook zelfstandig nog geweest, maar dat heb ik op dit moment, want ik heb het gewoon te druk gehad. En ja, en daar huurt dit bij. Dus we mogen, bij ons bij de rieschool hebben we 3 instructeurs die eigenlijk met de brandweer onderweg zijn. We mogen de chauffeurs bekwaam maken. Dus dat wil dus zeggen dat ze eigenlijk vanuit, net zoals Lars is dan eigenlijk nog niet zo lang chauffeur. Maar die hebben we bij ons de opleiding gevolgd. En vervolgens hebben we met een lesvoertuig van de brandweer, hebben we Lars opgeleid naar brandweerchauffeur, zodat hij met blauw door het verkeer ingaat. Met de optie geluidssignalen. Oh, dus ik moet eigenlijk altijd volle poelen geven? Ah, nee, altijd. Alleen als we een uitdruk hebben natuurlijk. En dan hoort ook wat regelgeving bij als je met zwaarlijks gereden moet rijden. En dat leerde dan inderdaad bij de vervoerscollege. Ja. En dan kreeg ik nog een pompbediendeopleiding. En daar ben ik nou mee bezig. En die pompbediende werd toen zelf door het VRLN gegeven, de veiligheidsregio. En die hebben we 27 november examen van. En dan mocht ik ook op dit voertuig rijden. We hebben ook nog een waterwagen, dan mocht ik naar Walf rijden, een MCU, de Multi-Commando Unit. En daar heb ik dan deze wagen erbij. Ja. Leuk man. Ja, zeker leuk. Mooie hobby. Ik ben een keer, soms hebben ze van die voordeeltjes van die werk, hè, dat ze eenmaal in het programma heeft gehad en dan blikken die op de ambulance te zitten. En dan mogen ze een keer met een ambulance mee. Ja. Ook als die wat zo gaat. En dan zien ze wat zo'n chauffeur allemaal moet doen, wat hij moet kennen. Door dat verkeer van tegenwoordig. Ja, want er zitten ze ook wel eens gewoon in die eigen auto. En dan moeten de hulpdiensten voorbij. En die komen wel tegen. Hè? Mensen die niet in de achterhoekkiekspiegel kijken of neem het maar op. Ja, ze kunnen gekke dingen gaan doen. Ja. Die moeten dan een beetje op voorbereid zien en dat moet dan ver af aan zien komen. Ja. Wat is de belangrijkste eigenschap die ze moest hebben dan? Rustig blijven. Zelf rustig blijven.
En niet op laten jagen. Ja, het is niet hard rijden, het is bekeken rijden. Ja. Het is bekeken rijden, voorliep niet ruimte en duidelijk zien, die richting wil ik op aan. Al appetit aangeven, al riestig naar een verkeerslicht toe, waar links heel veel ruimte is en rechts staat helemaal dicht. Als je tegen appetit aangeeft, ik wil rechtsaf, maar dan ga je helemaal op de linkerkant rijden, dan zien de mensen, oh, hij wil rechtsaf, maar dan laat ze zien waar ze naartoe wil. Ja. Want van achteruit kan ze altijd zien waar de ruimte ligt. Maar er zit tussen de 5 en de 7 seconden zit er tussen voordat de mensen gaan reageren. En dan gaan ze reageren. Maar de reacties die ze dan af en toe krijgen, dan denken ze van, waarom doet je het zo? Ja. En dat is het mooie met dit weer. Zo, kijk. Ja, blijft toch in de cameraman, hè? Ja. Hé, maar Lars, 2000% respect voor dich om bij de brandweer te gaan, want wie al best ik? 28. 28. Ik ben er 4,5 jaar bij nou. Ja, want al die korpsen die hebben enorm veel problemen om personeel nee je aanwas te vinden. Wat was voor dich de overweging om bij de brandweer te gaan? Ja, ik had er altijd al over na zitten denken. En toen kwamen we de natuur branden in de Piel. Waar de mijnweg brandde toen. En toen ik gooi het gewoon doen en veel informatie over gelezen. En dat is besloten geworden om toch te gaan doen. En nog geen moment speed van gehad. Want, en je hebt er zelf ook heel veel aan. Je krijgt je collega's, vrienden erbij. En ja, dat is gewoon een keileuke hobby. Wel druk, maar het is wel keileuk. Ja. Ben je fulltime of vrijwillig? Nee, vrijwillig. Oké. In Horst en ik werk in Zerum. Dus kan ik overdag met Horst en met Zerum moet drukken. Dus twee korps. 's middags overdag met het kantoor. Ik ben ooit eens een keer voor een opname bij de brandweer in Zerum geweest. Vroeg maar eens of ze zich dat nog kunnen herinneren. Dat zou ik vragen. Dat is al heel lang geleden. Maar volgens mij ga je die toen een open dag of zo vroeg. Ja, dat kan. Ja. Maar ja, die zit ook op een mooie plek. Je hebt ook een mooie. Ja, een sportpark daar. Ja, klopt. En wie gaat dat dan op het moment dat zich een seincrisis? Ja, als er een pieper gaat, ja, dan of op het werk of toes, dan zorgen we dat we binnen 5 minuten op kazerne zien. En dan binnen 4,5 minuten moeten we echt wel in de wagen zitten en dan moet de wagen gaan rijden. Ja. En dat is ook in de nachtsituatie en dat is af en toe wel een uitdaging. Hè? Ja. Je ziet net wakker en dan zit al in een brandweerwagen en zit onderweg naar een melding. Ja, en er moesten ook dingen verloten, hè? Ja, op het werk ook. Dan moeten we de eigen baas afstemmen. Dat je goed kunt gaan. En, ja, dat is af en toe benieuwd, maar ja, de plicht roept en dan gaat het. En dan, ja, voor mij in ieder geval moeten we dan vakantieuren inleveren. Dat is dan het tegen wat er overstiert. Ja. Dat is nooit was bij uitkomst, hè? Nee, ja. Was bij uitkomst. Als pieper zien we wel een brand of hulpverlening, maar ja, wat is het dan? Hè? En dan kunnen we dat meelezen op een scherm mee achter de wagen. Met dan de melder uit gezagen, met de meldkamer intypt. En dan proberen ze zo goed mogelijk erop voorbereiden onderweg. Ja. Dat we als we doorzien dat we gelijk in kunnen zetten. Ja. En de juiste acties kunnen daar. Dat is wat Theo ook zegt, hè? De wedstrijd was bij uitkomst. Ja. Maar is het tegenwoordig ook zo dat ze hoe zou ik het zeggen, de ramptoeristen op afstand moeten houden? Nee, dat is eigenlijk een beetje een politietaak. Dat is een politiewerk. En weer in Horst en de omgeving valt dat allemaal wel mee. Iedereen heeft er wel respect voor de hulpdienst. Kijk. Ja. Gelukkig wel. Gelukkig wel. Je ziet het af en toe het nee is anders, maar... Ja. Hey, en de chauffeur helpt dus ook mee met bluswerkzaamheden, mocht de brand zien? Ja, je ziet chauffeur pompbediende, dus de chauffeur die reed naar het incident toe. Achterin zitten er 4 manschappen en hier hebben ze dan een bevelvoerder. De bevelvoerder is eigenlijk de baas van de wagen. En die bepaalt wie 1, 2, 3, 4 is. En 1, 2 hebben een taak en 3 en 4 hebben een taak. En de chauffeur gaat dan achter de pompbediende en die zorgt dat er water op de slang komt en zorgt dat er water is voor te blussen. Hè, want we hebben 2.500 liter mee, maar die zie je zo op bij een brand. En dan moet er juist een brandkraan hebben of een beek voor water binnen te krijgen. Ja. Dus hij zit standaard 2.500 liter water in? Ja. Die zit er nou ook in? Ja. Ja, want dat werd snoeid, hè? Ja. Nee, ja, en je hebt er extra gewicht, hè? Dat hebben we ook nou in de rijtraining nodig. Want die hadden ook mee als je nou bijvoorbeeld een bosbrand gaat. En wat was realistisch mogelijk zien nou daar in Westwijk aan de Ja, en met dat gewicht moest ze ook kunnen rijden.
Ja. En wat we nou dadelijk hebben, we hebben dadelijk verschillende ondergronden. Ja. En we hebben eigenlijk verschillende structuren. Op dit moment zeggen we wel, we gaan de training doen voor een natuurbrand, maar op dit moment brandt het niet. Nog niet als we een diesel meenemen en weer proberen aan te steken. Maar ja, maar goed, het gaat zich er eigenlijk om dat ze wel bepaalde situaties zien, herkennen van hey, wat doe ik hier wel en wat doe ik hier niet. En bijvoorbeeld wat uw systemen eventueel zeggen. Dat is het mooie wat we nou gaan doen. We gaan de mengelmoes maken van, we gaan over een natuurbrand hebben, een ontwikkeling van de brand, over ja, het sturen, het inschakelen van systemen, want we gaan ook systemen dadelijk inschakelen omdat we ze gewoon nodig hebben. Dus dat is het mooie van dit eigenlijk weer. Ja, lijkt me enorm leuk werk, Theo. Dus veel succes en tegen ook heel veel succes, man. Ik heb het helemaal goed. Ja, nee, dan moeten jonge brandweermannen, daar moeten we zuinig op zien.